Yo, what up guys? Welkom terug bij weer een nieuwe aflevering op mijn kanaal van Zelda Breath of the Wild. Inmiddels aflevering 4 en man, wat heb ik veel te doen en jullie veel te vertellen voor de mensen die het spel natuurlijk zelf al hebben gespeeld. Die snappen natuurlijk wel wat er een beetje komen gaat als je zelf ook door het begin van het spel heen hebt gespeeld. Maar voor de mensen die compleet nieuw zijn, zoals ik, is het misschien wel interessant om te weten. Sowieso zie ik daar in de achtergrond de verschillen in gebieden. Ik zie daar een soort jungle thema. Daar zie ik juist groene begroeiing, daar zie ik een vulkaan en we staan nu zelf in een stukje sneeuwgebied. Ja, gewoon grappig hoe dat zo varieert in temperaturen en stijl en zo. Maar goed, ik zal even kort wat laten zien. Ik ben naar een ander stukje teruggetraveld. Als ik daarna kijk met de verrekijker, dan zie je dat dat het gebied was. Met die muren, soort doolhofachtig iets. Waar ik continu werd beschoten, right? De vorige aflevering. Ik werd hier continu beschoten. Best wel hinderlijk. En uiteindelijk heb ik die tempel wel bereikt en gedaan. Maar toen we daar naartoe onderweg waren, kwam ik dit hutje tegen. Ik heb dit hutje nooit uitgecheckt. Had ik beter wel kunnen doen voordat ik naar het sneeuwgebied ging. Want, wat moet ik doen? We moeten hier iets heel belangrijks doen. We missen daar iets. Ik heb het namelijk echt moeten opzoeken van waar, heb ik iets gemist of zo? Ik kan wel rond blijven rennen tot ik een ons weeg. Maar zolang ik geen jasje vind, dan kom ik niet verder in de sneeuwgebieden. Dus we moeten echt op zoek naar dat jasje. Nou, hun zijn inmiddels wakker. Ze waren net nog aan het slapen toen het nacht was. Ze zijn inmiddels wakker. Maar daar hebben we ook een kampje. We kunnen hier nog best wel wat doen. Laten we dit kampje doen en dit hutje doen. En dan de game vervolgen met, als het goed is, een jas aan. En hoe gaan we dat doen? Dat ga ik jullie zo meteen uitleggen. Nou, ik heb gelukkig niet al te veel levens verloren. Ik hoor vogeltjes. Ik hoor ze wel, maar ik zie ze niet. Ik ga jullie namelijk wat vertellen. We zijn weg uit het koude gebied. We kunnen dus niet meer bevriezen. We zijn niet meer in gevaar. Kijk hem staan met zijn Nintendo Switch shirtje aan. Awesome. Ik moet een gerecht maken. En we zullen zometeen vanzelf zien wat ik dan dus precies moet doen. Het heeft allemaal met dat hutje te maken. Maar het belangrijkste is, hé, wat is dit nou? Oké, het leek een insect. Misschien had ik het toch moeten oppakken in plaats van doodschieten. We moeten in ieder geval op een vogeltje jagen. Dus we moeten straks eventjes in stealth modus gaan. En goed rondkijken voor vogels. Volgens mij is dit een nootje. Oh, dat was een vogel, joh. Ah. Ik dacht, het is een nootje. Maar goed, is ook niet erg. Ik pak dit er even bij. Mis. Nou, we gaan weer even weg van hun. Ze volgen niet, toch? Nee, ze volgen niet. Cool. Laten we even goed rondkijken voor die vogeltjes. Hier zijn appels sowieso. Dat heb ik ook echt nodig. Dankjewel voor de appels. Oh, hier zit nog eekhoorn. Het is echt niet leuk om te doen. En dan krijg ik er ook nog eens helemaal niks van. Dus dat betekent dat ik dat arme beest voor niets heb gekillt. Pepzwammen. Godverdomme, we hebben een beetje een grote vogel nodig. Ik heb er pas een paar in de game überhaupt gezien. Ja, hier. Hier zijn vogels. Wow, is daar een beer? Oh nee, dat is die man zelf. Lol, dat is de man waarom het gaat. Ja, kijk. Hoe heet dit? Gevogelte? Pepzwam. Wat ligt hier?
stak waarschijnlijk. Ik dacht echt dat hier gewoon een beer was, maar dat is een random man. Yo, what up, dude? Ho, ha. Hey, oude man. Oh, dat is hem, letterlijk. Ja, ja, we zijn er ook mee bezig. Gevogelte. Hier liggen papers. Oh. Nice, hier is een houthakkersbijl. Cool. En hier hebben we ook nog wat ingredients. Dankjewel, ik jat alles gewoon weg. Inclusief zijn geroosterde appel. Laten we dit even lezen. Oké, okay. Dagboek van de oude man. Dit is ook daadwerkelijk zijn huis, blijkbaar. Oké, okay, de oude man houdt dus van koken. Pikante vis- en vleesmix heeft hij gemaakt. Niet alleen kom je met dit gerecht helemaal weer op kracht, het houdt je lichaam ook warm als het buiten koud is. Kijk, die kant moeten we opgaan, want we zochten iets over iets warms. Staat alleen dat hij de oncomfortabele gevoerde hemd dan ook niet meer de hele tijd aan hoeft te hebben, want hij is gewoon warm van het eten. Hij is vergeten het recept op te schrijven en daarom is hij vergeten wat erin moest. Er zat in elk geval wild in en pepers in. En de rest is hij helaas vergeten. Hij wordt echt te oud voor dit soort dingen. Op deze hoofdvlakte is er niemand aan wie ik hulp kan vragen. Inmiddels ben ik er. Als iemand me zou helpen uit te vissen wat de precieze ingrediënten waren, geef ik hem of haar een gevoerd hemd. En dat gevoerde hemd hebben we dus nodig om warm te blijven in de koude gebieden. En dit is de reden dat ik jullie wilde laten zien dat de hunt erbij nodig was. We weten genoeg. Als het goed is, kan ik dus ook nu gewoon letterlijk voor die guy koken. Want het is een pikante vis- en vleesmix. Als we dan dus naar mijn inventory gaan en we pakken. Gevogelte, dat is wild. Oh, maar wacht eens eventjes. Er staat minder vet dan vlees van wild. We hebben daadwerkelijk wild nodig. Gaat dit dan wel werken? We voegen dit gewoon toe. En we voegen een visje, wat ik ook al had. Of heb ik dat visje opgegeten? Nee, ik heb dat visje opgegeten. Laat het dan allemaal maar los, joh. We hebben nog een visje nodig. Dat visje heb ik natuurlijk toen een keer opgegeten, dus dat is weg uit mijn inventory. Wat is dit voor wapen? Een hooivork. Een hooivork is een best wel goed wapen eigenlijk. Beter dan bijvoorbeeld die. Dus dan doen we deze wel even weg. Die leggen we dan hier neer en dan pakken we de hooivork op. Ah, dikke vette prima. Vlees van wild. Dan zal ik toch moeten aanvallen en kijken wat er in hun schatkisten zit. Gok ik zomaar. Een mooie headshot wel. Ja, yo, what up? Kom eens hierheen, sukkels. Hij is nu al dood. Awesome. Een appeltje. Oh.
Oei. Ik ben door mijn schild heen. Laten we snel een nieuw schild pakken dan. En een ander wapen wellicht. Laten we die eens testen. Lekker mis. Wow, die hebben vet goed ontweken. Nou, alleen maar windvlagen stuur ik erop af. Nou goed, dat hebben we in ieder geval ook getest. Ik ga wel lekker met die verder. Anders ben ik morgen nog bezig. Top. Wat is dit? Gegrild wild. Maar we hebben volgens mij ook een rauw stuk wild nodig. Maar dat weet ik niet zeker. Ah, een werpspeer. Cool. Ik heb er alleen geen ruimte voor, dus dan moeten we ook weer een slechter wapen wegdoen. Ja, wat is slecht? Wat is slecht hier? De windvlaag ding is best wel slecht. Maar ik durf dat ding niet weg te doen, weet je dat? Ik doe nog liever deze weg dan dat ik dat blad weg doe, want het voelt als een mysterieus blad dat ik wellicht nog wel eens nodig kan gaan hebben. Dankjewel, die hebben we in ieder geval erbij opgepakt. Kijk. Nice. Een bompijl. Weg, joh. Nou, cool. Krachthoning is ook binnen. Er komen inderdaad appeltjes uit. Dus er komt voedsel uit. Het is een soort opslag. Is op zich wel nice. Nou, daar zat helemaal... Oh, wel. Appeltjes. En een knots. Pijltjes nog voor de rest. Nou, we kunnen proberen of we kunnen koken met gegrild wild. Maar we hebben sowieso ook weer een visje nodig. Visje moet op zich wel te vinden zijn bij het meer. Dus dit wordt echt een aflevering waarin we jagen, koken, een hemd vrijspelen en uiteindelijk met dat hemd naar de tempel toe gaan in een koud gebied van de map. Dus best wel het een en ander te doen. Wel echt leuk eigenlijk. In ieder geval het visje hebben we ook binnen. Ik hoop echt dat ik ergens gegrild wild, of normaal wild kan vinden. Want ik heb nu alleen gegrild wild op zak. Volgens mij is dat niet de bedoeling. Onderzoeken.
Oh, oké. Geavanceerde schroef. Gekke shit. Hey, dit zou wel eens voor rauw wild kunnen zorgen. Ja, perfect. Volgens mij heb ik nu precies verkregen wat ik nodig had. Wild, ja, perfect. Raw meat eigenlijk gewoon naar het Engels. Wat hebben we hier dan? Want ik ben nu in dit gebied, zeg maar. Bossen. Woud der geesten, wat best wel eng klinkt eigenlijk. Maar ik zie hier een kampvuurtje. Oh, daar zit hij weer, joh. Misschien kan ik dan hier al letterlijk voor hem koken. Dankjewel voor de pijl. Hij is echt overal. Hij is best wel een gekke guy eigenlijk. Reizigersboog is volgens mij beter dan... deze bogen. De boko-bogen. Dus de boko-bogen doen we dan weg. Neem ik een reizigersboog weer mee. Neem ik deze zwam meteen mee. En dan ga ik voor hem koken. Let op, jongens. Hij wilde dus dat pikante vis met vlees mixje. Dat kunnen we nu, als het goed is, fixen. Door eerst pikant te pakken. Oppakken. Dan pakken we het vleesje erbij mee op. En het visje ook. Dat voegen we toe aan dit. Nee, niet. Oh, logisch. Logisch ook. Pak het maar op. Pak het maar op. Pak het maar op. Ik probeer te koken zonder vuur. Dat is niet slim. Dat is een beginnersfout. Dat is logisch dat het een beginnersfout is. Dus we hebben natuurlijk weer de... Leg het die eventjes weg. Een fakkel nodig. Dankjewel, fakkel. Fakkel pakken we er nu bij. Dan steken we het vuur aan. Zo. Dan pak ik... doe ik die gewoon weer weg. Zo van... Doeg. Dan neem ik het blad weer mee. Ik zet nu niet het hele bos in de fik, toch? Ga uit. Ga uit. Ga uit. Ik zet het alleen maar aan. Nee. Ga uit. Hoe dom ook, want je zet het natuurlijk alleen maar aan. Wat is dit dan? Een sluipzwam. Nee, ze is natuurlijk in het echt ook zo. Wow, maar het hele ding staat zelfs in de fik. Wat ben ik ook in godsnaam aan het doen? Hij vindt het prachtig. Hij zit te lachen. Hehehe, beginnersfout. Wat een noob, denkt hij. Wat een noob. Ja, ik geef je groot gelijk. Het ziet er niet uit wat ik aan het doen ben. Nou, dit vuurtje staat in ieder geval aan. Laat ik dan nu eindelijk voor jou koken, meneer. We doen het opnieuw. We pakken dit op. Dan pakken we het vleesje op. En het visje. En dan gaan we koken. Dit is vet lekker. Vis en vleesmix pikant. Great, nice. Je kunt de ingrediënten van een reeds gekookt recept bekijken onder recept. Hey man. Hey, heb je toevallig honger? Je kunt mijn pan gebruiken om iets te laten. Maar dat heb ik net gedaan, pik. Ja, dat is jouw eigen recept. De pikante vis- en vleesmix. Mm. Huh? Ah. Dankjewel. Geef dit gevoerde hemd. We trekken hem meteen aan. Heerlijk. Doei Nintendo Switch. Pakje trouwens. Het was een cool pakje. Maar hey, dit is trouwens een bonus voor het kopen van de uitbreidingspas. Zie ik ook nu pas trouwens.
Vrij zeldzaam, wees er zuinig op. Fucking cool, die had ik gewoon de hele tijd aan. Dankjewel, man. Het staat mij inderdaad best goed. Het is wel typisch wat voor Link. Het stijltje van Zelda. Nou goed, we hebben eindelijk mijn gevoerde hemd. We kunnen eindelijk, echt eindelijk... Wat wel is dit? De fakkel, ja. Eindelijk naar de tempel toe. Dankjewel in ieder geval voor al je hulp, vieze oude man. Ik ging gewoon eerst op het rook af en dat is uiteindelijk gelukt ook nog. Dus laten we in ieder geval de game opslaan. Dat lijkt me wel zo awesome bij deze progressie. En dan naar de tempel gaan in het bevroren gebied. Oké, daar zijn we dan eindelijk aangekomen bij de tempel. En nu kunnen we rustig en zonder problemen naar de rode markering toe. Ik zie dat ik zelfs markeringen heb geplaatst ver buiten het gebied. Maar goed, we kunnen dus rustig naar de rode toe zonder dat we zullen sterven. Sterven van de kou. Laten we het dat in ieder geval duidelijk formuleren. Ik moet dus naar de rode toe. En laten we allereerst hopen dat ik deze berg überhaupt opkom. Hij klimt zo traag trouwens. Dit lijkt me ook niet heel makkelijk, daar niet van. Maar hij klimt super traag. Wow, maar dit resulteert wel in een mooi bosje. Een coole plek wel. Ik denk ik probeer hun aandacht te trekken. Niks werkt, maar wat werkt wel? Ja, dit natuurlijk. De stenen letterlijk boven hun kamp, die had ik niet door. Wat trouwens nog best zielig is als je het zo ziet. Zie, als je het zo ziet is het nog best zielig. Ik gooi letterlijk op een slapend kamp gooi ik gewoon rotsen op hun hoofd. Kijk, dan sterven die gasten. Ja, prima. Wat hebben we hier? Wel loot, dat is altijd mooi, toch? Joep. Give me some. 5 pijlen. Kijk daar. Ik hoop daar nog net langs te kunnen sneaken. Ik zie een gastje slapen, maar waarschijnlijk wanneer ik aankom, wordt hij wakker. Ja, dat dacht ik al. Nou, dat zwaard is al kapot. Best wel heel goed wapen wel. Het was ook heel groot ofzo. Het is allemaal wel goed nu, de wapens die ik heb. De minste is deze, dus dan gaan we daar maar mee spelen. Het is toch nog het begin van het spel en dan hou ik een beetje de goede wapens tot een later moment. Deze nemen we mee. En deze. Ik hoorde wat naast me, ik heb voor de rest geen idee wat ik hier aan het doen ben. Ah,
wel de goede richting ingaan. Ik ben wel echt blij met dit hemd, want ik had het never nooit zonder hemd kunnen redden hier. Dan had ik gewoon continu gestorven van de kou. Dus we rennen hier lekker rond. Het voelt een beetje als Skyrim, een beetje open world exploring. En dan gaan we naar de tempel toe om eindelijk dat zeil te verkrijgen. Dat zeil is toch uiteindelijk wel nodig hoor. Want dan kan ik gewoon van bergen afspringen zonder me druk te hoeven maken dat ik sterf of iets dergelijks. Ik zal dan op die manier weer ietsje sneller door het spel gaan. Hey, daarboven. Een bal. Zie je dat? Oh, cool. Ja, eindelijk ga ik een beetje goed. Wat als we dit killen trouwens? Oh, het is alweer te laat. Ah, kijk, ze zijn daar bezig. Grappig, ik ga wel een explosive naar hen toe rollen zometeen. Stel ik deze in. Ik vraag me af van wat dit precies ruïnes zijn. Hey, motherfuckers. Die horen. Dankjewel. Ja, we pikken best veel mee. Dankjewel voor het wild. Heerlijk. Dankjewel. Ik had net honger. En dan kunnen we eindelijk daar naar boven. Dat duurde even, hè? Poh. Wat een werk. Echt, wat een werk om simpelweg... Kunnen we dat eruit halen? Nee. Nee, werkt niet. Oeh, ik sterf heel snel, Ik heb geen idee hoe ik dat ooit ga kunnen pakken. Ik ben net gewoon bevroren. En het was over en uit met de pret. Gewoon meteen bevroren, meteen klaar. Tempel van Kai Namut. Prima. Dat was het goed is de vierde en daarna gaan we meteen dat zeiltje vrijspelen. Helemaal mooi. De tempels zijn nog niet zo heel groot, maar gewoon puur leuk om te doen. En de skills die we ermee vrijspelen zijn erg handig. Ik ben Kehnamut. Welke proef? De kracht van ijs. Oh, dan kunnen we het ijs maken natuurlijk. Ah, ik snap gewoon nu al what's going on. De kracht van ijs. De skill die we nu gaan krijgen kan water tot ijs omvormen, waardoor we zometeen automatisch dan die kist kunnen pakken. Cool.
Oké, okay, ik had het wel iets anders verwacht, to be honest. Ik had gewoon verwacht dat het water bevroren zou raken of zo. Ah. Grappig. Oké, okay, twee schroefjes. Oké, okay, dikke vet, prima. Dat geluidje ook als je iets hebt gehaald. Hey. Oké, cool. Ook een beetje raar dat je blokken maakt van ijs die je vervolgens moet gaan beklimmen. Ijs is juist glad, dus dat is niet helemaal de meest logische logica. Maar hey, Care, we hebben het gehaald. Dit is het einde van aflevering 4. Ik ben benieuwd wat de oude man ervan vindt. We hebben de proef doorstaan. Jazeker, we zijn ook zeker een held. Al die tempels zien er hetzelfde uit trouwens. We hebben een heldenbol. Yeah, fuck je. Yeah. Pap, vierde. Hoppakee. Geen idee wat we er uiteindelijk mee kunnen doen, maar ik vind het helemaal mooi. Mijn taak is volbracht. Mogen de godin je beschermen waarheen je reis ook leidt. Bam. Op naar de oude man. Ho! Komt ie aan hoor. Vertel, wie ben je? Wow. Yo, what the fuck? De vergeten hoogvlakte gaat nog steeds door. Hij geeft geen markeringen, dat is het hele ding. Hij geeft alleen maar secrets. Vieze gore riddles. Hij ging op me wachten ergens waar het... Het zou kruisen. Dat is daar. Toch? Een denkbeeldig kruis. Waar zullen de lijnen elkaar kruisen? Ja, hier ergens. Markeren als... Weet ik niet. Missie? Ja. Het zal wel. Let's go daar. Annuleren. Die is heel dichtbij. Die is echt heel dichtbij. Daarmee zal ik dan mijn port eindigen. We gaan het zien, jongens. Oké, daar waar het kruist is daar. Volgens mijn berekeningen zou het ongeveer daar moeten kruisen. Maar het kan ook ergens anders zijn. Ik weet het niet precies. Klopt het? Is je boy hier? Nee, de boy is niet hier. Waar is Old Man? Precies hier is mijn markering, maar die zal wel niet kloppen dan.
Ofwel. Oh jawel. Of zo. Het ziet er hier heel episch uit nu. Dit is het einde van mijn aflevering 4. We gaan zien wat er gaat gebeuren. Ik ga jullie bedanken voor het kijken en de support op de aflevering. En tot de volgende, jongens. Peace. Ha ha.